President van het Caribisch Hof van Justitie, rechter Winston Anderson, brengt vanaf morgen, zondag 2 november, tot woensdag 5 november een bezoek aan Suriname. De hofpresident komt om de trainingssessie over verwijzingsprocedures met de Surinaamse Orde van Advocaten af te ronden. Tijdens zijn bezoek zal Anderson tevens beleefdheidsbezoeken brengen aan minister van Justitie en Politie Harish Manoret, president van het Hof van Justitie Iwan Rasool Baks, als ook Rinette Jocarto, decaan van de faculteit der Juridische Wetenschappen van de Anton de Kom Universiteit van Suriname. Als onderdeel van deze ontmoetingen zal Anderson een exemplaar van de CCJ Original Jurisdiction Rules 2024, die in het Nederlands is vertaald, overhandigen aan de minister van Justitie. Dit symboliseert de voortdurende inzet van het Caribisch Hof om de samenwerking met de Surinaamse rechterlijke macht en de juridische gemeenschap verder te versterken.